Voor aller dagelijks brood zorgt vader. En ieder in het groot gezin helpt op zijn manier een handje mee. De een maakt bedden op, de ander schrobt. De sterkste poetst het groot gezin der vele vuile schoenen. Het huiselijk werk is naar ieders kracht geordend. Zo wordt dat helpen ook nog kinderspel. En moeder ploetert, zorgt en troost. En luistert 's nachts of het kleintje haar niet nodig heeft. Haar handen zijn nooit stil. Moeders van grote gezinnen, heldinnen aan de aanrecht en de wastobbe. De dag is voor het zonnig wereldje der kinderen. De avond voor de ouders en de zorgen die zij blijmoedig samen dragen. De huur valt zwaar, de kinderen groeien uit hun kleren. Gezonde eetlust maakt de rekening bij den bakker hoog. De fiscus wil niet langer wachten. Met het inkomen wordt gepast, gemeten. Maar aldoor staan hun de kinderen voor ogen, hun heldere kijkers en hun hoge stemmen, hun stoeien binnenstormen aan de tafel, hun daverende vrolijkheid. De zinnende ogen van de oudste, die moeder schuchter van zijn idealen sprak. Hoe vol is het geluk van het ouderschap. Wie zou om al die lieve zorgen één enkel van zijn kinderen willen missen? Om een leeg bestaan dat zich in ijdelheid verliest. Haar geld met volle handen speelt om een geluk dat altijd verder vlucht. Haar dagen zijn rusteloos van lichtzinnigheid. De zucht triomfen te vieren met een gedurfd avondkleed. Zich te vergeten in een roes die vroeg of laat toch steeds een bitter einde heeft. Zij jaagt altijd vermaak. Een pogen ijdel als rook, want wat zij vindt is slechts een eindeloze onbevredigdheid. Leven sterft, jong leven streeft omhoog. Een frisse jeugd draagt onze idealen verder. Gij ouders, die aan haar geluk wilt bouwen, sterkt onze bond. Reeds zijn wij duizendtallig en 100.000 kinderen zijn onze grote rijkdom. Voor hen ons ijveren voor een betere maatschappij. Luid klinkt in stad en dorp het hooglied van de arbeid.
kinderweelde geeft arbeidsvreugde, groter welvaart. God zegene onze dappere 100.000.